Jeremías, als te veel gezegd. Ik heb mijn boog op en ik denk eerst met al die petten met blauwkleur om bij de huis te komen. En dat is beetje mijn shot dat kuksnij is op die begraafplaats ook. Die kan van haar bij de huis komen. Ja, oh. Kom eens. Zie Jerry. Die begraafplaats. Kom eens. Gaan. Ja, ik kan kak praten. Ja, mama, Hilde. Ik ga niet dat jullie paardjes van naar mij huis toe en jij moet zo daar, snap wat je doet, je moet lopen, dan ga je van naar huis en dan moet jij eigenlijk om die blokclubs aan jij om die blokclubs aan met mij. Als je lekker aan het tijd, lekker slapen, hè? Ja, nog lekker slapen. Luister, je lekker kom lachen of niet. Klik alsjeblieft op fucking subscribe knopje daar. En als je naar een video gaat kijken in de lach, klik die thumbs up. Dank je.